Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van Juf Roos. Hop, hop, hop. Oh. Nou, hey Gijs, wat ben je aan het doen? Ik heb echt een supergoed plan, juf Roos. Oh? Ik was weer wat vergeten thuis. En dan denk ik, als ik dan gewoon een rails aanleg... van helemaal daar, helemaal hier naartoe... dan kunnen we altijd spullen naar elkaar toe blijven brengen. En wat was je vergeten dan? Blokfluit. Ah. En ik heb straks muziekles in het dorp. Muziekles? Ja. Wat leuk. Mm-hmm. Maar is het niet handiger als wij gewoon even samen jouw blokfluit gaan halen? Ach, dan heb ik de hele rails voor niks gelegd, juf Roos. En weet je wat het is? Ik wil gewoon heel erg graag met de trein rijden. Ah, maar waarom gaan wij dan gewoon niet samen met de echte trein? Die komt over een half uurtje langs en dan zijn we ruim op tijd. Met een echte trein? Ja. De conducteur controleert dan onze kaartjes. Conducteur? Mm-hmm. Van die, met die knipding? Ja, die... Ja! Ja, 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 wacht. En Gijs? Gijs? Gijs, wat ga je doen? Gijs? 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 Kijk eens, juf Roos, ik ben een echte conducteur. Wauw, een echte conducteur. Een echte conducteur, mevrouw. Met een knippertje en een fluitje. Laten we dan snel naar het station gaan, anders missen we de trein. Oeh. Gaan jullie mee? Ik ken nog een leuk liedje over een trein. Zingen jullie mee? Dag, juf Roos. Wilt u met de trein mee rijden? Jazeker, conducteur. Hier heeft u mijn kaartje. Dat is helemaal in orde, mevrouw. Stapt u maar in. Op een klein stationnetje, 's morgens in de vroegte, stonden zeven wagentjes netjes op een rij. En het machinistje draaide aan het wieletje. Hakken, hakken, puf, puf, weg zijn wij. Op een klein stationnetje, 's morgens in de vroegte, stonden zeven wagentjes netjes op een rij. Dat was een mooie treinreis. Gaan jullie ook wel eens met de trein? Zing dan dit liedje nog eens mee. Dag jongens, tot de volgende keer. Dag! Dat was weer een mooi verhaal van juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag! Jongens, allemaal zwaaien. Tot de volgende keer.